Als in het hele straatje, welke straat is dit? Dit is de Blarenkamp. De Blarenkamp. Blarenkamp, ja. Als in de hele Blarenkamp, eigenlijk geen uitzondering daar gelaten bijna, de vlaggen half stok hangen vanwege het overlijden van de overbuurvrouw op nummer 10, dan moet dat toch wel een populaire mevrouw zijn geweest, of niet? Nou, dat doen we altijd. Bij je heugelijke feiten en bij droevige feiten. Dus, Nou, laat ik het dan zo zeggen, dan is de saamhorigheid in de straat groot. Ja, die is vrij hecht, moet ik zeggen. Ja? Ja? In de tussentijd zijn wat mensen verhuisd en hier komen wonen. Maar ja, dat blijft in ieder geval gewoon. En wie is de... heeft Ik gooi op plat trouwens, dat is denk ik... ja. Het de buurtvereniging of de Stroot dan ook een officieel een commissie of een organisatie? Zien er ook buurtfeesten of een Strootviers? Die zien er geweest, maar wij hieten eerst de buurtvereniging de Eikenboom. Ja. Maar die is helaas, volgens mij een jaar of 2 geleden, is die ophouden te bestaan. Die is ter ziele? Die is ter ziele omdat er eigenlijk geen aanwas was van niet de jeugd eigenlijk, of van niet de jongeren. Dus dat was op zich wel jammer, want we hebben een paar keer gepromoot. Mijn vrouw die zat in de activiteitencommissie, eigenlijk het bestuur. En die hebben op een gegeven moment de stekker eruit getrokken omdat het niet meer eigenlijk rendabel was. Ze hebben allerlei enquêtes gehouden en zo. Maar op een gegeven moment was het klaar. Ja. Ja. Dus dat was op zich wel jammer, want we hebben hier verschillende prinsen ook in de buurt gehad. En naar aanleiding van de prinsen hebben we hebben echt een prinsenstraat ook, moet ik zeggen. Dus van Dorit hebben we ook op een gegeven moment feesten gehaald. We hadden hier op een gegeven moment een straatfeest, omdat de prins dat we toen hadden Hans de tweede was dat volgens mij. Waar woont Hans? Hans woonde op nummer 6. Maar dat was de buurt? Ja, dat was in ieder geval de buurt. Maar hij woonde dus op 6? Dat woonde op 6, ja. Okay. Maar dan is inmiddels verhuisd, woont achter in Ottersum, in het huis eigenlijk van zijn ouders. Oké. Dus dat is vertrokken. Dus, ben je zelf ook prins geweest? Ik ben ook prins geweest, ja. Welk jaar? 2003, ja. Dat is al even terug. Dat is even heen, ja. Wat wordt geven aan een prins? Nou, ze zeggen redelijk wild. Dus, ja. Dus ik was bij Duut komen. Ik heb gepresteerd hem binnen 10 seconden ongeveer van het podium af te knikken. Maar ik stond gelukkig voorop en toen ging het feest weer door. Dus, ja. Wie kan zoiets gebeuren? Te kort podium, te enthousiast? Nou, dat was in de tijd van, weet nog wel dat... De Kastman speelde toen bij PSV en dan deed je altijd zo. Matthea Kastman? PSV... Ja, dat deed je altijd zo, ja. Ik ben geen PSV's fan, hoor. Dat gaat niet aan. Maar dan deed je altijd zo. Dus ik had mijn cape, dus ik draai op een gegeven moment door. En ik stap zo een roetje van het podium af. Dus ja. Dus, maar ik stond voorop en toen ging het feest gelukkig door. Wat zullen we zeggen, een 10 voor de techniek en een 4 voor de uitvoering? Ja, dat is zoiets. Dat klopt wel ongeveer. Dus, ja. Die ganzen zelf ook natuurlijk in een deuk. Ja, je schrikt natuurlijk even, maar en de adjudanten die waren toen eigenlijk niet benoemd. Dus, dus die kosten ook niet redden? Nee. Geweldig. Ja, maar goed, het is allemaal goed gekomen, dus... Ja, nou, dat was nog eens een binnenkomer. Ja. Ik kwam echt, zeggen maar, als met de deur in huis vallen, ik donderde van het podium af. Ja, dus. Zien er nog beelden van? Daar zien geen beelden van, nee, helaas. Dat waren in tijd nog niet, wordt er nog niet gefilmd? Er was wel een radioverslag en ik heb wel, wel wat beelden van de optocht van Gennep en hier in Ootersum dan. Die hebben nog wel... En mijn jongste zus die heeft toen allerlei opnames gemaakt. Dus. En een hoop foto's natuurlijk. Dus, Ootersum zeggen ze, hè? Ootersum. Ja. Nou, we zijn hier laatst aan nog geweest met dat woorwerk. Ja. Maar kent geen inmiddels al misschien uit betrouwbare bron zeggen of het een vervolgheid krijgen, die voortuintjesoptocht in...
Ja, dat weet ik eigenlijk niet. Mijn zoon zit nou bij de Raad van Alphen. En we hebben dat in ieder geval wel als idee metgegaan. Want hier in de straat hebben we ook met verschillende toen metgedaan met een optocht, met de voortuinenoptocht. Ja, en dat is een geweldig idee. En zeker voor mensen die misschien wat minder mobiel zien. Ja. Die kunnen dan op hun manier dan toch dat wel doen. Of misschien iets richting de kinderen dan. De voortuintjesoptocht. Ja, maar dat was een enorm succes. Dus, maar dus de appel valt niet ver van de boom? Nee. De zoon zit nou in de rood? Dat zit nou in de rood, ja. Ja. Is dat ook zo'n wilde? Nee, dat is wel iets rustiger. Wel flink mijn karakter wel. En ook qua uiterlijk schijnt hij nogal op me te lijken. Oh. Dus, maar ja. Zuiverpap. Ja, zuiverpap zeggen ze. Als ze die ergens vinden, dan weten ze waar ze hem in moeten brengen. Ja, daarom. En dezelfde stem en ja. Aan de telefoon dan, toen hij nog thuis woonde, want hij woont nou hier iets verderop op de Nieuwe Kazerne, zeg maar. Hier hebben we het voetbalveld, dus hij zit nog in de buurt. Waarom noemen ze dat de Nieuwe Kazerne? Omdat de oude kazerne was er tegenover, dat was een vrij klein gebouw eigenlijk. En daar waren vroeger de Marche C zat erin. En ja. En toen wilden ze hier vanwege de nege graanstand bij de A77 kwamen er hier ook, maar toen gingen de grenzen met de Schengen toen open. Dus toen kwam dat gebouw redelijk vlot leeg te staan. Hey, en de zoon van hoe, wie oud is hij nou? Dan is er nou 28. 28. En vriendin, vrouw? Nee, nog niet. Nog niet? Nee, maar goed. We hoorden dat hij wat aan het... scharrelen is? Nou, aan het schalen is hij dat in ieder geval op Facebook of hoe heet dat, of op... die een beetje... Maar goed. Hij stiert in de etalage? Ja, zo kun je het zeggen, ja. Nee, want anders hij is nou 28, dan zou je voor 2 jaar zou je os zien, hè? Of zeggen ze dat hier? Hier, als ze 30 wordt als vrijgezel, dan bij ons waar ik vanaf kom, zeggen ze dan ben je os geworden. Nee, dat is hier niet. We hebben wel het Ossenbroodfeest, dat is elk jaar. Dan hebben we met carnaval. In mei, juni hebben we elk jaar Ossenbroodfeest. Wacht eens even met de carnaval. Van de carnavalsvereniging? Dat is van de carnavalsvereniging, ja. Dat is ook altijd ik dacht dat ze dat alleen in Maasbree hadden, maar dat hebben ze dus ook. Nee, daar hebben ze volgens mij wel ooit in Maasbree een beetje afgekeken dan. Maar dat bestaat hier al, denk ik, 50 jaar. 50 jaar? Volgens mij hebben we een paar jaar geleden 44 gehad of zoiets. Dus dat gaat op de 50 aan, ja. Oeh, dan durf ik het even niet te zeggen. Wie zal er dan ergens te zien geweest, Maasbree of Otersum? Nou, volgens mij was het Maasbree. Eerder, ja, maar helemaal zeker weet ik dat niet. Maar dan... Als er mensen uit Bree zien die ons even vul even een reactieformulier in op l1.nl. Ja. Formulier van onderweg. We zien reuze beneden. Weer dan, want er zien ook ruzies over het frietei. Hè? Of dat nou, weet je wat een frietei is? Een frietei? Een frietei. Ja, er is al een jarenlange strijd gaande over wie nou het eerste het frietei heeft uitgevonden. Of in Venlo of in Groningen. In Groningen noemen ze dat weer anders. Maar dat is een hardgekookt ei met een laagje ragout eromheen. En dan gepaneerd. En dat is dan een snack in de frietkrom. Nee, dat ken ik niet. Oh, moet je eens een keer proberen. Als je in Venlo ziet. In Venlo? Ja. Oké. Zal niet zo heel druk veel komen misschien? Nou, we komen wel eens die buurt. We hebben gewandeld, Venlo? Pieterpad hebben we gewandeld. Pieterpad? Ja. Dus dan zien we er ook... Op sandalen? Niet op sandalen, nee. Ik kom van Sparta terug en ik gooi dadelijk onder een douche. Ik heb geen fitness, dus ja. Kent ze dat nog doen dan, fitnessen? Ja, ik doe medische fitness dan. Vanwege, ik heb voor 3 jaar terug, of voor 4 jaar terug is dat al inmiddels. Ja, deze maand is dat 4 jaar geleden dat ik adeldarmkanker heb gehad. Dus, en toen kwam ik thuis te zitten. Ja, ik zat al een tijdje thuis vanwege een burn-out in het onderwijs. Dus, en toen kwam ik, toen ik daar weer een beetje opgekrabbeld was, want ik was hier dan ook meester zeg maar, op school. En toen ik weer een beetje opgekrabbeld was, toen kwam dat eroverheen. Maar goed. Maar ik moet zeggen van, dat is eigenlijk makkelijker om er met hem te gaan met dat dan met een burn-out, om het zo maar te zeggen. Want ja, dat is een ziekte technisch, daar zit iets rots en dat moet er eigenlijk uit. Ja. En bij een burn-out is dat toch
wel wat anders. Dus ja, daar begrijpen vaak mensen ook niet van hoe dat is. Dat moeten ze zelf met gemaakt hebben van... Dat is moeilijk uit te leggen. Dat is inderdaad moeilijk uit te leggen. Dan ja, mensen die het met hebben gemaakt, die snappen het wel. Dus, maar ja, goed, ik heb toen wel redelijk vlot van alles opgepakt. Vrijwilligerswerk en zo. Ik doe bij de secretaris ben je gratis. En bij de voetbalclub? De fluit ik en... nou, dus, dat is... de kind ze heen lopen en terugkroepen. Ja, juist. Ik zei altijd, ik heb het handig als ik inderdaad wat langer doorzak. En dan kon ik zo naar huis te rollen, ja. Want het loopt hier ook nog een beetje af. Dat is het legste punt, dus dan blijf ik hier liggen. Nou. Dus dat komt helemaal niet ideaal uit. Rollen. Ja, en wij haalden hoe binnen dan, de vrouw? Huh? Wij haalden hoe binnen dan? Ja, daar moet ik dan zelf op gaan naar buurt. Maar nee, zo erg is het nooit geweest. Hè. Ik heb nog altijd de deur kunnen vinden, dus ja. Maar je ziet dus weer aardig opgekrabbeld? Ja, ik heb er een blijvende stoom aan overgehaald. Maar ja, dat is prima met te leven. En ik doe alles. Ik voetbal nog af en toe een wedstrijdje met of een stukje van een wedstrijd bij de veteranen. Nou. Met walking voetbal hier. Dat doe ik dan ook met. Maar nou even niet vanwege de corona dan. Ze zien we hebben opgestart, maar ik vind het zelf nog een beetje te link om er aan mee te doen. En grensrechter ben ik geweest bij Durst. En dus ik heb van alles wat gedaan en nou fluit ik het dan ook nog regelmatig dan. En, bij de jeugd? Of senioren? Meestal bij de senioren dan. Okay. Soms de veteranen die ik dan zelf fluit. Maar meestal de senioren op zondag. En ik kijk en de dochter die voetbalt dan ook bij onze Niek.